Goedenavond, dit is Zeeland Nu met het nieuws van zondag 17 december. Dit is Paul Hermans uit Sluis. Sinds augustus probeert hij elke dag een stuk te fietsen om zo geld in te zamelen voor onderzoek naar de ziekte ALS. In april vorig jaar kreeg hij zelf de diagnose van deze slopende ziekte, waarbij steeds meer spieren uitvallen. In het begin dacht ik kan het misschien nog ontlopen door heel veel te blijven fietsen. Maar helaas, de ziekte schrijdt langzaam voort. Het doel van zijn actie, €8000, is zo goed als bereikt. Paul heeft daarvoor meer dan 1550 kilometer gefietst op zijn driewieler. Wat betreft mijn eigen actie op alles ben ik heel tevreden. Gelukkig staat hij er niet alleen voor. Zo komt er ook een hele trouwe begeleider elke dinsdagmiddag. Meestal gaan jullie fietsen. Ja. En die komt en die vraagt dan aan mij: en wat ga jij doen vanmiddag? Zo van, ik ben er nu voor Paul. Dus dat is wel ontzettend fijn dat die man dat wil doen. Ja. Dat is heel veel steun. Ja, zeker. Ja. En ben ik er ook heel dankbaar voor. Zo is dat. En ik wil niet zielig gevonden worden, want dat ben ik niet. Als je nog niet in de kerststemming was, dan gebeurde dat vanmiddag wel in de Grote of Maria Magdalena kerk in Goes. Het enige actieve handbelkoor van Nederland gaf daar hun kerstconcert. Het lijkt wel heel moeilijk, hè? We zijn veel aan het bewegen, veel aan het tringelen. Maar eigenlijk moet je het zien als een klavier van een piano. Elke bel is één toets, dus iedereen slaat steeds de toets aan. De belringer startte ruim 5 jaar geleden. Sindsdien treden ze regelmatig op in binnen- en buitenland. Je doet het met een groep, hè? Je doet het niet in je eentje. Dus met deze jonge mannen dan hebben we veel plezier ook tussendoor. Ook tijdens de repetities, na de repetities. We gaan met elkaar op reis. Dat maakt het gewoon heel interessant om dit te gaan doen. Ooit was er nog een handbelkoor in Nederland, maar die zijn gestopt. En dat heeft zo zijn voordeel. Concurrentie die hebben we niet in ieder geval, dus we bepalen het niveau. Een arrestatieteam heeft vanmiddag een 27-jarige Vlissinger aangehouden. Hij wordt verdacht van betrokkenheid bij een schietincident van afgelopen vrijdag bij Rittem. De politie viel zondag aan het begin van de middag een woning aan de Paul Krugerstraat binnen en nam de verdachte mee voor verhoor. Bij het schietincident vrijdag raakte een 62-jarige man uit Almere gewond aan zijn been. Bij een brand in Vlissingen is afgelopen nacht een gewonde gevallen. 2 woningen raakten beschadigd. De brand ontstond iets voor 4 uur in een appartement op de 3e etage van een complex aan de Troelstraweg. Na een half uur werd het zijn brandmeester gegeven. De brand was ontstaan in de keuken van de woning. 1 persoon had rook ingeademd en is met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Een bijzonder concert in Middelburg gisteravond. Stadsbeheerder Janno den Engelsman en DJ Vindictive gaven namelijk een show op het Abdijplein. Dat is inderdaad een hele unieke combinatie. Dat gebeurt niet zoveel. En het is een hele mooie uitdaging om dat nu toch een keertje te proberen. Hoe moeilijk is dat nou eigenlijk om samen te spelen? Nou, het is best lastig, want je zit met de afstand. Ik zit natuurlijk op zo'n meter of 60, 70. En de DJ staat beneden, dus hoe krijg je dat geluid een beetje gelijk? Dus daar zijn allerlei prachtige elektronische trucjes voor. Nou, het bestaat uit een paar solowerken, een paar solo voor de DJ, wat voor mij. En voor de rest spelen wij samen. De DJ reageert op wat ik speel. Ik speel een aantal bestaande stukken, maar we improviseren ook, dus dan gaan we op elkaar reageren. De beheerder kon zelf ook nog een stempel drukken op de nummers die werden gespeeld tijdens het concert. Een paar van zijn favoriete liedjes kwamen namelijk voorbij. Ik hou erg van minimal music, Philip Glass en ook muziek van Einaudi. Dat spelen we ook. Maar verder klinken er ook kerstnummers, Sinatra.
En nog wat dingen uit de top 2000. Den Engelsman heeft plannen om vaker combinatieconcerten te gaan geven. De dag die startte grijs. Maar gelukkig zagen we, zelfs iets vroeger dan verwacht, in de loop van de ochtend de opklaringen binnenlopen. De middag die verliep ronduit zonnig en de temperaturen liepen hierbij op tot zo'n 9 à 10 graden. Vanavond wordt het langzaamaan weer bewolkt en daarbij koelt het nog af naar 6 graden langs de kust tot een graad of 4 in het binnenland. Nou, morgen blijft het de hele dag bewolkt. Het wordt ook weer iets frisser met zo'n 7 tot 8 graden en een vrij krachtige zuidwestenwind. In de avond zou er vanuit het noorden al wat lichte neerslag kunnen vallen op nadering van een frontaal systeem. Dinsdag zal dit frontale systeem de hele dag over onze regio blijven liggen. En dit gaat gepaard met behoorlijk wat regen. Pas dinsdagavond laat zal de regen wegtrekken. Woensdag en donderdag wordt de atmosfeer wat onstabieler en trekken er regelmatig buien over. De maximumtemperatuur blijft in de vooruitzichten net in de dubbele cijfers, wat wel vrij zacht is voor de tijd van het jaar. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws natuurlijk altijd online in onze app en ook op onze website. Ik wens u voor nu nog een hele fijne zondagavond.